18 november 2012. Het is 19 let als een speciaal team van de politie boer Jasper S. op zijn eigen pleats onhoudt. Hij wordt verdacht van verkrachting en moord van de 16-jarige Marianne Vaatstra op 1 mei 1999 in een weiland bij Veenklooster. Een dag later zit de vrouw op haar kop als het nijs naar boeten komt. En Oudwaard is verbusteren dat de moordenaar van Marianne Vaatstra uit haar vermidden komt. En 3 kwartier later kreeg ik een beltje dat mijn borma weer. En daar kreeg ik wel even een piekenvel moment. Dat we echt even schrikken. Dat heb ik nooit verwacht. Nooit. Begin dat hier in de wet veroren en is het mogelijk om een grootschalig DNA-onderzoek te doen. Technieken weer verbeteren, dus het is nou ook mogelijk om via familie de dier op te sporen. Met andere woorden, ik trok het genetisch materiaal van een broer, onkel of neef kan de dier in beeld gebracht worden. En dan komt het telefoontje van het NFI, een 100% DNA-match. Ik was op een vergadering in Drachten en toen hier ik 20 oproepen mist. Dus ik denk, er is kennelijk wat aan de hand. Dus ik ga even bellen met Jelle Tjelsma en die zei ze mij bij hem. Hij had de tussenstong. Nou, toen snapte ik al even wat hij bedoelde. Hij had de tussenstong, hij had in de rijstong. Dus toen vertelde hij mij van ja, hij doet mij die in. Dus toen hebben we jongens beraad gehad en dus de strategie uitstippelen hoe we het verder aanrennen zullen. Het is dan waars die te jong. Het zal nog 4 dagen doorje voordat Jasper S. onhouden wordt. Dus hoe gebeuren kennen dat hij zichzelf wat onderdoet, dat er zijn familie wat onderdoet, dat er iets wat onderdoet. Dus wij moeten dat heel zorgvuldig voorbereiden hoe je de aanhouding doet. En dat het in die dagen hebben we ermee bezig geweest. Wat je door is van je proberen op basis van een bron, zodat wij dat nemen, heel snel inzicht te krijgen van wie is dat in. Als ik die namen intyp, of de types mijn naam in op Google of op Facebook, dan krijg je al wat gegevens. Wat voor soort verdachte kwam je zien? We kwamen hem zelf net zien, wel zien bijen. Ja, het leek ogenschijnlijk een heel gewoon gezin. Van dat moment af zit Jasper S. constant onder controle, zonder dat er het zelfs wit. En had de momenten best dat je dacht, we moeten hem jeder onhouden? Ja, die hadden wel best, ja. Kun je vertellen wat voor momenten? Ja, nou soms, je kan natuurlijk afvregen wat je zelf wikkels is. Ik krijg van, mast 4 dagen voor watje. En natuurlijk is het dan wel, binnen meestal één nood aan. Nou, wij hebben het zorgvuldig voorbereid. We hebben nog een aantal dingen nodig voordat we hem aanhouden. En toen het Safir wie op die snijtjoen, ja, toen wie het juiste moment er. Toen wie er op dat moment voor u goed te traceren. Hij ging van de square naar het huis en daar hebben we hem aangehouden. Er worden verlachtingsjoen houden in Oudwaard en op de Westerijn. Justitie en politie spelen hier een kaart en willen zo volle mogelijk informatie dealen. Achter de schermen worden maatregels naam, want met alle scenario's we rekken houden. Stel je voor die boerderij hier met wel in brand steken kan, of de boerderij dat men de meesten lastig vallen zoeken. Dat soort scenario's, daar hebben we op inspelen en daar hebben middelen, of daar hebben we maatregelen voor getroffen om dat te voorkomen. Daar heeft de burgemeester verantwoordelijkheid in, daar heeft de politie verantwoordelijkheid in, justitie. En die hebben norm en wij verzwakken dat dat in ieder geval net gebeurd is. En daar wil ik geen aanleiding aan, want er is geen enkele dreiging geweest. Jasper S. zit op dit stuit zijn vezenisstraf van 18 jaar cel uit. En Coringa wordt zowat alle dagen nog ongesprutsen op een zaak Vaatstra. Wat mij het beste bijblijft is dat we op de Iepenbron en we sociale media zorgen wat voor soort gezin het is. Leuke band. We wisten dat die band studeerden. Dat, maar ik het verhaal op het moment dat de bekentenis kwam, dat hij bekende hoe hij het feit pleegde hier en ja, hoe moeilijk Marianne de laatste minuten nog aan hem. Dat had mij wel raken.